Welkom in de provincie Gelderland. Deze provincie wil koploper zijn in energietransitie. De overstap naar schone en hernieuwbare energie. Hoe dan? Nou, om te beginnen schijnt natuurlijk de zon elke dag hier in Gelderland. We kunnen energie opwekken uit biomassa zoals hout, mest, gras. We kunnen groene stroom opwekken uit het hoogteverschil van onze rivieren. Er zit warmte onder onze voeten. En het kan hier natuurlijk ook heel, heel hard waaien. Al deze duurzame energiebronnen die kunnen bijdragen aan onze vraag naar warmte, koude en elektriciteit. Maar waar liggen deze kansen in Gelderland? Nou, hiervoor hebben we iets nieuws. De Energieatlas. Deze Energieatlas laat zien waar in Gelderland duurzame energieprojecten worden en al zijn gerealiseerd. Ook staan de belangrijkste energieverbruikers op de kaart. De Energieatlas is dus dé plek voor gemeentes en initiatiefnemers om te laten zien waar kansen liggen voor duurzame energie. En nou denkt u natuurlijk dat u niks meer hoeft te doen, hè? Maar die Energieatlas die is wel interactief. U moet er wel zelf mee aan de slag. En natuurlijk willen we u hierbij wel helpen. Dus komt u er niet uit, bekijk dan een van onze instructievideo's. Oh ja, en nog één ding. Wilt u zelf koploper zijn? Ga dan snel naar www.gelderland.nl/energieatlas en zet uw project op de kaart. Energieatlas Gelderland. De plek als het gaat om schone energie.